Vandaag staat in het teken van de Europese verkiezingen en dus zult u de komende uren in alle media brave foxpopjes gaan zien met de centrale vraag: wat stemt u eigenlijk? Dat doen wij ook, maar dan met een beetje meer doorvragen. U probeert iets uit te lokken wat helemaal niet van zin is. Niet ouwe hoeren. Maar blijft u eens van de camera af, meneer? Waarvoor? Nou, ik stel u gewoon netjes een vraag. Kortom, een gezellige geenstijl exit poll in Home of HP de Tijdlezer, oftewel Almere Buiten. Weinig mensen, hè? Ja, heel weinig. Mensen hebben allemaal een grote mond over alles, over de politiek en over de wereld. En als ze mogen stemmen, doen ze het niet. Is dat erg? Ja, dat vind ik erg. Als je een grote bek hebt, moet je er ook achter staan van wat je dan wel wil. En dan moet je niet zeggen van en als je het dan mag zeggen, dan doe je het niet. U heeft gestemd? Ik heb gestemd, ja. Op? Dat zeg ik niet. Ah, PVV dus. Nee. Dat zeg ik helemaal niet. Dat bouwt u ervan. Wat zegt u? Dat in geen geval. Nee, nee. Nee. Dag meneer, mevrouw. U gaat stemmen? Ja. Waarop gaat u stemmen? Weet ik nog niet. Weet u nog niet? We zien niks. Nou, u bent vlakbij, hoor. Ja. Door, alsjeblieft. Ja, okay. Nou, zeg. Ja, nee, ik ga niet stemmen. Nou, ja. U gaat alleen. Wat een chagrijn, zegt die vrouw van u. Nou, zeker chagrijn. Heeft ze niet goed geslapen? Wat? Heeft ze niet goed geslapen? Ik denk het niet. Dat zou het wel zijn. Sterkte, hè, ermee. Ja, bedankt, hè. U schaamt zich gewoon om het te zeggen. Nee, ik schaam me niet, bijvoorbeeld moet ik beschamen. Nou ja, om PVV. Ik privé. En het houdt privé. Ja, als je gewoon op een fatsoelijke partij hebt gestemd, dan kun je dat gewoon zeggen. Als u, ja, niet. Ik blijf gewoon privé. Waarom heeft u eigenlijk PVV gestemd? Dat maakt u ervan. U moet niet andermans woorden in liggen. Maar dat doet u gewoon. Wat heeft u gestemd? PVV. PVV? Ja. En dat zegt u zomaar? Ja hoor. Dan bent u de eerste. Nou, sorry dan. Waarom heeft u PVV gestemd? Als ik zo'n Femke Halsema maar altijd alles maar goed praten. Nooit is één woord van zeggen van, nou ja, het zou misschien best toch ook wel eens wat aan de hand kunnen zijn. Nee, alles wordt weggewuifd. Terwijl ik weet dat Femke Halsema in een hele dure witte buurt in Amsterdam woont. Waar vast en zeker haar kinderen op een witte school zitten. Waar ze vast en zeker nooit te maken heeft met vervelende andere mensen. En daarom denk ik, nou, ik probeer het een keer. Als je ergens wat van zegt, dan ben je fascist of wat dan ook. Ik heb de oorlog mee. Hoe zegt u? Dan ben je een fascist. Een fascist? Dan ben je een fascist als je ergens wat van zegt. En ik heb de oorlog meegemaakt in Rotterdam. Ik weet wat een oorlog is. En u weet wat fascisten zijn. En ik weet ook wat fascisten zijn, ja. Oh, meneer. Geen belasting. U heeft de stem geen uitgebracht? Geen enkele interesse. Geen enkele interesse? Oh, PVV gestemd zeker? Ik zeg geen interesse. Nou? En voor de rest is het gewoon altijd nog een kwestie van... Het is, maar blijft u eens van de camera af, meneer? Waarvoor? Nou, ik stel u gewoon netjes een vraag. En ik geef er een antwoord op. Ik wil verder geen opname van u. Ik roep eventjes achter u aan. U heeft PVV gestemd, dat is het enige. Volgens mij is dat zo. Mensen die het niet durven te zeggen, die hebben PVV gestemd. Maar u was het zat? Ik ben het zat van deze dingen. Het zijn stemmingen zijn geheim, dus houden wij. Geen leuke mensen, fascisten. Nou, weet je, het waren vaak ook meelopers. Dan hadden wie, fascisten? Nou, NSB'ers en zo, hè. Die liepen eigenlijk mee... Omdat ze dan te eten kregen. Was dat niet NZB'ers? Nee, NSB'ers. Oh, NSB'ers. Nederlands Socialistische Bond of zoiets heette het. Ja, want ik heb vaak ook met fascisten, zeg ik ook vaak verkeerd. Ja, ja. Wat zeggen ze dan? Ja, ik zeg wel eens fascist, maar ja, nou, het is dat fascist. Ja, we weten wel wat je bedoelt. Ja. Oké, ga naar huis. Tot ziens, hè. Dag. Dag. Ik vind het echt totaal geen probleem dat jullie twee op de PVV hebben gestemd. Dat wou ik nog wel even gezegd hartstikke hebben. Hartstikke bedankt. Tot ziens, fijne middag, hè. Gaat hij naar huis terug?